Computer. Want om even een klein voorbeeldje, want ik heb die hele simpele blokjes, maar als je nou allemaal even op gaat staan, even kijkt dat je zo op die tafel kan staan, kan kijken. Ja, dus jullie iets hier aanvullen, dan kan je even zien wat er onder andere ook gemaakt kan worden. Neem ze op. Nou ja, wij zijn dus bezig, voor ons onderzoek zijn we bezig met een handprothese. Oh. En daarvoor zijn we met de 3D-printer dus modellen gaan ontwerpen voor je vingerkootjes. Dit is bijvoorbeeld je duim, een beetje te vergelijken. En het gaat er dus om dat we dan met allerlei stukjes, door allerlei stukjes te printen, kunnen we zeg maar de duim zo op elkaar plaatsen. En daardoor een handprothese te maken voor mensen die dus geen handen meer hebben door een vuurwerkongeluk of een ander ongeluk. En